Sarah Kroos, hartelijk gefeliciteerd. Dankjewel. Dit beeldje heb je gewonnen. Samen met een man die het liedje de tekst verzorgde. Dat was Chapin, waarover straks meer. En Martijn Breedbaert, die de schitterende muziek heeft geschreven. Ja. Die we straks te horen krijgen. Maar nu even de geschiedenis van het lied. Want meestal is het zo dat je hebt een tekst, een goede tekst. En dan denk je, er moet nog muziek bij. Dan zoek je een componist. Ja. En die maakt daar een leuk liedje bij. Zo is het nu niet gegaan. Nee, het is heel anders gegaan. We waren de muziek aan het maken voor Boheems. En, dat is jouw voorstelling? Dat is de voorstelling die ik nu aan het spelen ben. En waaruit het liedje ook komt. En Martijn Breedbaert, die ook tevens de bandleider is en daar geduldig staat te wachten. Die maakt dan allerlei schetsen van muziek. En de dingen die mij aanspreken, daar maak ik soms zelf teksten op. En er zijn een aantal teksten waar hij weer muziek op maakt. En er was één liedje dat er enorm uitsprong qua muziek. En waar ik heel graag wilde dat Arthur Chapin een tekst op zou maken. Dus ik heb een cd'tje opgenomen met alleen maar de zanglijn. Met pappere pap. En daar heeft hij precies de tekst op geschreven. Maar hoe kwam je aan Arthur Chapin? Nou, ik kende Arthur, van een televisieprogramma van QI. Daar had ik hem ontmoet. Daar hadden wij eerst een aanvaring. Vertel. We zijn dol op heb ik anders nooit. Nee. En, zo kennen we je niet. Nee, daarom. Ik weet niet wat me bezielde. Wat ging er dan mis? Mild en teruggetrokken. Daar kan ik kort over zijn. Graag. Ga maar kort. Mensen willen ook naar bed. Ja, daarom. Nee. Nee, ik kwam vrij hevig overkomen. En Arthur had daar direct, wat heeft zij nu? En gaf mij daar weer een sneer op. En ik hem weer een sneer. En ik was vervelend aan het doen. En dat spijtte mij ook direct. Spijt. Hier, zie je? Ik heb het over Arthur Chapin. Ik ga spelfouten maken. Nee, je vindt spijten gewoon een moeilijk woord om uit te spreken. Nee, helemaal niet. Nee, echt, dat doe ik vaker dan je denkt. Het speet je. Ja, ik vond het heel erg. En Tim Pocahontas trouwens een goede film. En toen heb ik hem een brief geschreven. In besloten kring kijk ik die. Toen heb ik hem een brief geschreven, een mailtje, waarop ik een hele lieve... Was nou een mailtje of een brief? Nou, ik ga nu mijn liedje zingen. Maar goed, toch even... En waarin ik dat vertelde, toen kreeg ik een hele lieve mail terug. En toen is er een vriendschap ontstaan. En vanuit die vriendschap is ook dit liedje ontstaan. Want toen was ik maanden later mijn programma aan het maken. Toen heb ik hem gemaild, zou je een liedje willen schrijven voor deze voorstelling? Wat heb je hem, want je hebt hem dus de muziek meegegeven. Ja. En wat heb je hem nog meer meegegeven? Ik heb hem alleen maar een paar kernwoorden meegegeven. Namelijk feeriek, sprookjesachtig, magisch. En dat ik graag een beschrijving wilde, een beschrijvend liedje. En toen een paar maanden later kwam die tekst terug. En die was een van de mooiste teksten die ik ooit gelezen heb. Ja, het heet Nachtkaravaan. Ja. Kun je iets, want zo'n liedje gaat snel voorbij. Voor je het weet denk je, waar ging het ook weer precies over? Wat is die Nachtkaravaan? De Nachtkaravaan zijn alle mensen die zich verzamelen op de midzomernacht... die er niet bij horen. Dus alle outcasts en alle figuren die in de maatschappij overdag niet worden geaccepteerd. En die verzamelen zich allemaal op de midzomernacht om te voelen dat ze met z'n allen bij elkaar in hun eenzaamheid niet alleen zijn. Ja. En dat idee, dat is van Arthur? Ja, dat is helemaal van Arthur. Ja. Wie zijn dat allemaal? Wie verzamelen zich allemaal bij die nachtkaravaan? Dat ga ik zo helemaal zingen. Maar natuurlijk, maar het is toch fijn als je het alvast even een beetje vertelt... dan hoor je het straks ook beter. Zowel fysiek minder volmaakten en de sprookjesfiguren en... even kijken, iedereen die een eenzaamheid heeft. Ja. Zou jij daar zelf ook bij horen eigenlijk? Ja, natuurlijk. Ja? En Arthur ook. En Martijn ook. Maar toch? Ja, zeker. Het deed mij een beetje denken aan het circus van Jeroen Bos... van Lennart Nijg en Boudewijn de Groot. Die sfeer heeft geleken. Ja, klopt. Het heeft een sprookjesachtige, vertellende sfeer. Ja. Past het helemaal in jouw nieuwe show? Ja, als er één liedje eigenlijk de pijler is van deze voorstelling... daarom ben ik ook zo ontzettend blij mee dat dit liedje gewonnen heeft... is het dit liedje wel. Die voorstelling is veel zinnelijker en warmer en vrolijker... dan alles wat ik tot nu toe gemaakt heb. Ja, men zegt ze is mild geworden. Ik weet niet of dat een positieve... Ik vind mild dat het een beetje gevaarlijk woord. Maar het venijn is eraf of zo? Ja, Ingeslapen. Ingeslapen is beter dan mild. Ja, ik ben klaar.
Ik ben nu 29. Nee, het is... Ik ben wat... Het is op. Zeg men, hoor. Nee, ik vind wel dat je het invult nu. Ik vind er geen open vraag. Maar wat is er gebeurd dat je plotseling zo benieuwd geworden bent? Nou, ook niet plotseling. Dat is wel echt een proces van 2 maanden geweest. Nee, dat is een ontwikkeling van jaren, uiteraard. Ik ben als theatervrouw minder heftig geworden, in de goede zin. Dus de hele grote rauwheid en de donkerte en de aanval... Ja. Is er veel meer af. Dus ik hoef niet meer vanuit de aanval te leven, maar ik kan ook denken, oké. Maar is dat omdat je zelf anders bent geworden... of omdat je hebt gemerkt dat mensen liever zo'n soort voorstelling zien? Nu ik deze foto zie, ga ik me overigens afvragen. Dat gaat bij mij altijd heel erg gelijk op. Want ik speel nu 10 jaar in theater. Ik maak nu 10 jaar mijn eigen voorstellingen. En het gaat heel erg gelijk op hoe het met mij gaat. Dat is bijna beangstigend hoe die voorstelling parallel loopt met mijn eigen ontwikkeling. Hoe gaat het dan met je? Nou, het gaat heel goed. Ja. Als in een ontspannen vrouw die in balans is? Ja. Zoiets? Ja, nou ja, zeker. Het gaat beter dan ooit. En ik heb de vrolijkheid veel meer gevonden, de lichtheid... en niet meer die grove aanval is niet meer zo. Niet dat ik daarmee mijn scherpte verlies, maar grof is wat anders dan scherp. Juist. Zullen we gaan luisteren naar je liedje? Graag. Zal ik je aankondigen? Ja, nou, leuk. Fijn. Pak even mijn bril, want dan noem ik meteen de muziek. Sarah Kroos heet ze. Sarah hoe? Sarah Kroos. Kroos? Spreek je dat gewoon uit als Kroos? Ja. Goed, en verder nog even op drum en percussie Rutger Hoorn. De toetsen van, zoals we al noemden, Martijn Brebaert. Bas Mark van Brugge en gitaar Bastiaan Mulder. We gaan luisteren naar Nachtkaravaan. Van haar schandelijke zin in zonde, gevolgd door een wolvenkind aan de leiband van een blote dwerg. Een kar vol krankzinnigen die de liefde hebben uitgevonden. Een vent die geen mens bemint, duwt de rolstoel van een zeemeermin. Wie overdag niet buiten mag of uitgelachen wordt, wacht. Kom, wees vier feest om je vrijheid op midzomernacht. Ik ga vooraan, mijn nachtkaravaan trekt verder, voorbij gezond verstand. Wat een stoet, wat een mond, ons wacht bleef aan mijn prachtkaravaan. Leef 1 nacht, alsof geen droom ooit stopt. Hier trekt dat vreemde ras dat zich aan niets of niemand voelt verbonden. Als altijd uit de pas, in parade door de koude klei. Een eindeloze rij van wie zich aan de eenzaamheid verwonden. Viert 1 nacht feest dat zij in hun eentje met zoveel zijn. Wie overdag niet buiten mag of uitgelachen wordt, wacht. Kom, wees